hebben er ook allemaal zin in. Kijk, ik word ook al een beetje geïnterviewd met de microfoon. Ja, wij gaan een aantal keer gaan we naar de bouwploegen toe. En als je kijkt, de meeste bouwploegen beginnen in september. En ze zijn dan in februari bij de carnavalsoptocht zijn ze pas klaar. Dus er kruipt heel veel tijd in. Avonden en ook de zaterdagen. Maar wij gaan inderdaad met de Raad van 11 gaan wij naar de wagentjes kijken. Dus een week van tevoren is dat, dus een week voor carnaval. Dus vorige week vrijdag zijn we daar geweest. En wat dan heel erg mooi is om te zien dat ze nog niet allemaal klaar zijn. En als je dan vandaag dus de stoet aan het presenteren bent en ook als degene die komt kijken, zijn we als toeschouwer. Dan zie je dus dat er heel veel gebeurd is in eigenlijk 5-6 dagen tijd. Dat is wel heel mooi. Carnaval is met name een stukje ontspanning voor mij, de dagelijkse sores. Een beetje vergeten en vooral positiviteit en heel veel plezier maken met allerlei verschillende mensen uit verschillende dorpen, bouwploegen. Ja, alles, dat is met name, denk ik. Ja, dat draait eigenlijk allemaal om gezelligheid hier, hè? En Tulat. En gewoon met z'n allen op pad, met alle bouwploegen erbij, alles is één en ja, dat is gewoon gezellig. Ja. Want dit is mijn tweede jaar als prins en het is een privilege natuurlijk. Dus dat bepaal je niet zelf, dat bepalen de Raad van 11 bepaalt dat uiteindelijk. Dus dat ligt een heel klein beetje in mijn handen, maar meer bijvoorbeeld in de handen van mijn adjudant dan in die van mezelf. In totaal zijn er iets van ongeveer 1000 deelnemers en ongeveer een 20-25 groepen. En die komen uit de hele buurt, ook uit de grensgemeentes aan de andere kant van de grens. Hopelijk zet het weer een beetje door. En mogen we dit nog blijven verwachten natuurlijk. Maar ja, ik denk dat er nog wel wat bier gaat gedronken worden. Ik weet het wel zeker. Geen fiesta, maar siesta. Nee, Shit! geen siesta, maar geen... We hebben een tequila gedronken en we hebben de wagen ingezegend. En ons thema is een beetje op zijn Mexicaans. Dansen en een beetje gek doen en carnaval gaan kijken. En sier gaan maken. Naar wie bent u op zoek? Naar onze kapitein. En waar is hij gebleven? We hebben gisterochtend vroeg hier aangelegd aan de kaai en we hebben hem niet meer teruggezien. Dat is vervelend. Dat is heel vervelend. We dachten, we lopen mee in de stoet, misschien dat we hem tegenkomen. Ja, super gezellig zoals elk jaar weer in de had. Zelf wat ik de leukste vond, ik zei eigenlijk daarnet al voordat je me ging interviewen van goh, je hoeft niet altijd de grootste te zijn, maar je mag ook iets kleiner zijn. En zelf wat ik de leukste vond was eigenlijk Sinterkruis, weer enorm gedetailleerd en ze zagen er weer prachtig uit. Ik vond het geweldig. Ja, ik vond het geweldig, zeker.